Hallo, hallo. Hey. Hallo. Dag. Het is, ja, ik zie erachter al eens aankomen rennen, 2 personen. De ene gaat sneller dan de ander. Ja, het is hier echt ontzettend koud. Het zijn echt Siberische omstandigheden. Gevoelstemperatuur van zeker -15. En ja, de echte kenner weet dat we hier op de Wilhelminaberg staan. En ja, als je bij de Gouden Sammofoon nu wil komen, dan moest je eerst 408 trapjes omhoog klimmen om uiteindelijk dan bij een bewaker te komen. En hij staat er met een gouden koffer. En de bewaker wil maar één ding horen en dat is het codewoord. En als dat codewoord goed is, ja, dan is uiteindelijk de winnaar van de Gouden Sammofoon, oftewel €1000. Nee, het zijn 2 lui. En de ene zit nu de hele tijd achterom te kijken. En de ander denkt van ja, weet je, ik loop maar door. Want wie weet is degene veel meer helemaal niet bezig met de Gouden Sammofoon. Ja, het is echt ontzettend spannend. Het is gewoon een racewoester in Kiekebus. En ja, nou, 408 rijders. Nou, we zitten nu op de helft. Dus zeker nog 250 moeten ze omhoog klimmen. En ja, ze komen steeds dichterbij en dichterbij. Oh, wij gaat hier de winnaar worden van de Gouden Sammofoon. Nou, één zit de ganse tijd voor, maar de ander gaat nu langzaam inlopen. Ik weet niet of ze bij elkaar horen, ik weet niet of ze los van elkaar zijn. Ik heb echt geen idee. Het is ongekend. Ja, hey, ik ga hangen, want ik ga eens even her, want ik ben wel heel benieuwd hoeveel ze nu hier naar boven komen. Ik ga er her. Ja. Yo. Hoi hoi. Ja, dames en heren, jongens en meisjes, welkom bij deze zeer bijzondere livestream. Want we gaan hier de allereerste Gouden Sammofoon uitreiken. Want de Sammofoon bestaat 1 keer 11 jaar. En ik zie door, als ze kijken, zijn 2 lui aankomen lopen. En volgens mij zijn ze alle 2 hier gekomen voor maar één ding. Oh, ze hebben het zwaar. Hier naast me zit de bewaker, dat is Twan. En dan moest het codewoord tegen zeggen, Twan. Nou, zoals je weet, Twan is heel spraakzaam. Dan gaan we eens naar beneden. Hele goede middag. Hoi. Ja, nog even. Hoeveel ben je? Voor de Sammofoon. Voor de Sammofoon. Zeker. En is ding al klaar om te wachten van, hé, waar staan die? Ik denk jij zo. Ja. Och, man. Best wel eens eerder zo omhoog gekomen. Nee. Nee? Nou, dat staat er. Best het codewoord. Kwatsch. Ja, zeker maar tegen hem. Kwatsch. Oh, en dan ga je het rapen. Kijk eens. Gefeliciteerd, de beste winnaar van de allereerste Gouden Sammofoon. Dank je. Sorry, ik heb niet kallen. De sportvraag, wat ga je er dan her? Ik ben kapot. Maar te gek, ja, leuk. We gaan een vast van maken. Maar wie best hier gekomen? Stinkt ze al klaar? Ik stik klaar, ja. Ja? Ja. Hoe komt ze vandaan? Heerlijk. Herle. Ja. En de wist van ze zijn hier in de buurt? Ja, ik hoor het vanmiddag op de radio. Ja. En ik denk, ja, ik ga even rijden. Even kijken. Maar vanaf wanneer wist ze van ik moet hier zijn? Ja, waar dat gaat nu aftje, denk ik. Ja. Ja. En toen hij zal het vermoeden? Ja. Ja? Ja. Hé jong, pak hier de koffer. Lekker man. Merci. Wilt u eens zien? €1000 vastelavondstegoed. Ja, mooi. Ik word nu maar naar beneden. Ja. Maar al met €1000. We hebben €1000. Ja. Heb je enig idee wat ze dan met gaat doen? Ja, een kopje kregen. Dat kan wel. Nee, ja, te gek. Maar ik vind vastlovend. Ja. Dat kan ik goed gebruiken. Ja. Nou, ga je het in een bepaald café uitgeven, op een bepaald evenement? Nou, mijn oom en zijn vrouw zijn stadsprincipaal van Broensum. Ja. En ik heb wat lekker mee op pad. Ja. Ja. Hey, dit is wel een hele mooie koffer met €1000 en vastelavondstegoed. Ja. Maar, hoe is de Gouden Sammofoon? Ik zie hem erboven staan. Nog een paar treinen, kun je daar nog omhoog? Ja, vooruit. Ja, kom, we gaan naar boven naar de Gouden Sammofoon. Och jong, moesten nog meer treinen zijn.
wat ze gaat veroveren hebben. Nou, Dus staat er dan. Hij is voor dik. hier is. Oh. Dat is voor. Zo. Nou. Kijk, ja te gek. Hij vult. Ah, hij is van goud. Ik heb nog ergens tegen. Te gek. Wil je nog gaan tegen iemand zeggen? Ja, nee, alleen merci. Voor de rest, ja te gek. Die van Sloven kan helemaal stukken, jong. Nee, zeker niet. Ja. Zeker niet. Nou, laten we maar eens zien. De allereerste winnaar van de Gouden Sambafoon. Merci, dankjewel. Ja. Goed, joh. Fijne vastelovend. Ja, ik denk ook allemaal. En geef zo voor de tweede Sambafoon. Ja, best te gek. Is goed zo. Ja. Oké. Geniet ervan, jong. Heb ze verdiend. Dank je. Alsjeblieft. Nou, dit wordt de